Goedenavond. Goedenavond, dames en heren. Goedenavond, vorst niemand. Met een T. Goedenavond. Frits Bom, de consumentenman, die kennen we allemaal. De consumentenbus, waarschijnlijk nog veel beter. Zomers dag het Fritsje Bom, met de ganse zantenkroon, naar de warme landen, in zo'n grote touringbus. Met de consumentenmand, goed gevuld met proviant, en een temperatuur zo rond de 30 Celsius. De chauffeuse scheurt enorm, van Madrid naar Benidorm, van Calella naar Marbella. Op de buis zitten ze daar, zonder bovenstukken aan, en Fritsje Bom met zonnepaella. En daar komen ze gejanken, het hotel is naast je bed. Maar die hebben in de folder op de sterren neergelet. Want iedereen werd toch al lang, door zitten geen 3 weken lang. Voor een dubbeltje op de eerste rang. Via en nudiste strand, gaan we dan naar Griekenland. Frits lukt ondertussen, nee, de groeten doen. Portugal en Oostenrijk, Zweden en de Afsluitdijk, tronen bij de vleet aan de problemen-telefoon. Maar de Frits die heet vernop, en vakantie op en top, en drink Campari op safari. Overal maar naar het strand, en zo lekker bruin gebrand, en tussendoor nog wat bombarie. Straks schiet hij misschien ook nog met een boot naar Tokio, of zichzelf overtuigen van het weer in Mexico. Och, wees je maar consument, en wees sparen elke cent, voor 3 weken op de Schatberg in een lekke tent. Dank u wel. Voor mensen die via de televisie willen leren tekenen, is er een telejac-cursus. Voor mensen die via de televisie willen leren computeren, en een telejac-cursus. En voor mensen die niet kunnen, maar willen leren slopen, jawel, en een sloopcursus van Telejac. Elke avond zitten te hopen dat je een paar uur kunt slopen. Je zit te gapen op de bank met een glasje sterke drank, en ligde eindelijk in uw bed. Merkte dat je geen sloop meer hebt, door bad geen wien of cognac. Hoe goed de slooples van Telejac. De opwetjes in de oeren, tegen snurk en strootrumoeren, en op advies van de therapeut, wollen zak voor de kalde vuut, en slikte net als een hoestbonbon, Medoor en Mogadon, en Batadal dan nog geen zak, neem dan die slooples van Telejac. Lekker slopen, dezelfde, dus ge besloet uit te melden. Agoor al de pyjama aan, na les ineens begint de cursus daar. Rond 9:30 valde al in sloop, op de bank met de stille hoop, dat de vrouw wakker maakt, voor de slooples van Telejac. De moderne mens van vandaag de dag krijgt en die maakt zich ook allerlei nieuwe levensgewoontes. Hij gaat op de zonnebank, hij gaat naar de sauna en hij gaat naar het naaktstrand. Maar dan denk ik bij mezelf, wat heb je dan nog wat? Daar heb je niks aan. Toch onder hele gezinnen naar zo'n naaktstranden toe.
Vader, moeder, de kinder, de hond en de poedel uiteraard. Allemaal poedelnaks. Woorden van de zomer, ook al is op en nu des de strand. Nee? Oh, dat is jammer, daar is geen verschil in rang en stand. Blonde en ook rode lelijke en mooie die de klier uitgooien springen door het heidezand. Hoe weten wie al langer lid is van de Naturistenbond. Als de zon schijnt hebben die een mooi egale bruine kont. Kijk, ze volleyballen ja, door met z'n allen en van nooit gevallen zitten getjes in de grond. Het is wel allemaal leuk en aardig recreëren zonder klier. Gisteravond was voor ons de eerste en de laatste keer. Wat hebben we hem toch geknepen toen we nachts door de kamer liepen en de overburen riepen: gij hebt geen gordijnen meer. We hebben in Horst nou een schitterend vernieuwingsplan achter de rug. Het ziet er allemaal prachtig uit, maar toch denken we nog wel eens met een beetje heimwee terug aan dat Horst van vroeger. Soms, als je door het dorp op fiets, dan vulde op gemist er iets. Wat is er van het Horst geworden? Dat ge waar vroeg nog kent, ge wordt er toch zo wat gewend. Veel ging verloren door de jaren. Gedenkt en kijkt deze mooi in, is dit nog Horst waar ik hier ben? Waarom er zaal dat al de wieken? Zo fietste daar hier langzaam weer, maar wat ge zit, dat is niet meer met het oude Horst te vergelijken. En in dat oude Horst van vroeger, daar stond nog Hoegers boerderij. Dat oude Horst is afgebroken, dat Horst dat is vergoed voorbij. Het is nou ook alweer te laat voor ons al de patronaat. Het klooster is er ook niet meer. En wordt de meertaal opgedoekt, dan wordt er heel weer stilgevloekt. En dat niet voor de laatste keer. Dank u wel. Als je de voorpagina van diverse dagbladen wilt halen en je wilt erbij een beetje grensverleggend te werk gaan, wat moet je dan doen? Je pakt een sportvliegtuig en je vliegt naar Moskou. Hoe heet dat dan alweer, Matt? Matthias, Rust of roest? dat ben ik vergeten. Oh ja, de Russische rechter heeft in elk geval gedocht rust, roest. En intussen maakte in Duitsland Freddie Quinn zijn comeback en gans Duitsland zingt weer. Jongen, kom bald wieder nach Haus. Junge, flieg nie wieder so ganz weit hinaus. Du bist geflogen tot Moskau, dat lukte den andere met 1 miljoen man nog niet. Junge, kom bald wieder, wo bist du denn bloß?
Du denkst jeden Morgen, wann komm ich los? Gar keine Schnitzel, maar halt auch doch sterk. Eines is sicher, je het voor 4 jaar vast werk. Zeg, maat, kende jij Frans? Wie? Ja dus. Want wie, dat is Frans voor jou. En in Horst wordt er ook wel Frans leren proten. Want de Horster middenstand gaat langzaam maar zeker op de Franse tour. Zie de in ons centrum en je ziet te voet. En je kijkt is goed, wat zit er daar? De winkelnamen hier van onze middenstand. Daar ving de onderhand geen bal meer aan. Dat wie het tussen zelf ook en doorkomt hier en door. Zo vuur en overanderingen. En daarom kun je, als je het lezen kunt bij ons in Horst, gedistingueerde Franse namen ze. Bonjour, madame, zet me Bela Bel. Wat ving de G van deze oerbel? Raak niet in paniek van de prijzen bele chic. Het is het allerneeste model. Bij rendezvous kun je dineren. Gelotto eten is flamberen. Wie is er met de Franse flauwekul begost? Sobrier, wij dachten van wel. En de Franse naam klinkt een beetje chic. En het trekt publiek, neem dat maar aan. Achterblijf je kan niet, want in middenstand mikt op elke klant en niet maka. Dus die in stroot gaan ze onder andere veranderen helemaal. En straks sprukt de klant van den Horster middenstand. Ongemerkt en aardig wordt je Frans. Parkeren de op de Place Lambert. En voor Elousie naar Kwakpierre. Voor de kak madame heet Bouvier en Moei Bidet. In de collectie van sanitaire. Antoine Duflits eet op shoppen. Een krop salade van la poppe. Wie begint er als er alles Frans is met iets nees. Sobrier, dat wordt weer Schubert. Als hier nou les een liedje van ons cassette wat door de meeste mensen als erg mooi wordt ervaren. Ik hoef niet meer te zeggen als groene ziep. De sopketel wordt heet gestokt. Zolang wie zal het water kookt. Dan in de kuur en ien voor ien. Wordt er gewassen van top tot teen. Het is of ik het nog voor mij zei. Als nummer 7 in de rij. De vuut wat zwart, de negel vies. Het water al haast lauw en gries. Groene ziep, zonder blok. En een borstel gebroekte moderrok. Groene ziep, niks waars gezonder. En obedent, nog even cupke onder. De pyjama was al klaargelag. De bedpazen mijn oren vaag. Negel geknipt, de hoor gekemd. En schone onderboks en hemd. De groene ziep, die rookt nog fris. Op zondagmorgen in de mis. Maar daags erna, hij mam het zwoor. Omdat ook dan weer wasdag wordt.
ziep, zonder boorblok en een borstel gebroekte moederrok. Groene ziep, niks was gezonder en op het end nog even kupje onder. Groene ziep. Dank u wel. Dan in ons laatste kleine liedje willen we ook nog een kleine en ook nog weer toch de goede levensrood met je weg geven. Mensen, nee praktiseren, bekijk het leven van de blije kant. Me moet het kwijt met het goeie nemen, want geluk heeft me niet in de hand. Mensen, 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 nee praktiseren, al hier het schemel en is het leven zoer. Zolang de wereld draait is één ding zeker, vandaag of morgen brukt de zon weer door. Zolang de wereld draait is één ding zeker, vandaag of morgen brukt de zon weer door. Dank u wel.